Ik ben 18 jaar. Ik hier het op internet hier te zien. En ik heb een afbeelding hier te zien op het internet. En die hier ook een fiets versiert. Maar net zo bot dan ik. Maar ik dacht, nou, dat in oren kan van, dan kan ik het ook van. En zo ben ik ermee begonnen. Met het fietsversieren. En later, hier is een auto, hier is altijd een zit, hier is altijd een auto. En ik dacht, nou, we kunnen op een fiets en weet ik wel mijn zit op gaan. Ik doe dit eigenlijk voor iedereen. Ik doe dit eigenlijk voor alle mensen. Ik wil gewoon dat mensen blij om worden. De mensen vinden het al je mooi. Ze komen ook wel naar me toe. En ze zeggen dit wat ze me van, ga ze het mooi maken. En dat is het elke keer weer. Ik zei ja, ik doe het elke keer doe ik het. En elke keer komt er weer wat nice erop. Ik had de politie al een paar keer bij me gehad. En die zei tegen me van, dan moet je net door de stad fietsen. Maar de muziek is al uit. Nou, ik zei dat ik fiets gewoon terug. En ze gaan me ook wel eens waarschuwen en ze gaan me ook wel zeggen van, als het werd, dan is er een kuis een bom. Maar ik zei gewoon te hen, ik fiets maar keert even, fiets ik daar los. Je moet je net zo druk met je daar worden. Dus, ik doe dit elke dag, Ik ga elke dag een muziek aan en ik fiets meestal 5 jaar. En dan fiets ik naar het werk daar en dan ga ik de middags het werk bij. Dan ga ik naar huis, dan eet ik even wat en dan ga ik de jongens weer voor te fietsen. Ik fiets meestal 44 kilometer. Ik wil hier nog veel verder. Dan wil ik nog meer erop zetten. Dan wil ik er al die kliesballen erop hebben en dan wil ik nog veel meer spul erbij op hebben.